Goedenavond, zaterdag 13 mei. Welkom bij Omroep Zeeland. Straks het weekoverzicht, maar nu eerst het Zeeuwse nieuws van vandaag. Lege stoelen tegenover huisarts Wouter Umans van de praktijk De Getijden in Vlissingen. Hoewel er fysiek niemand zit, houdt hij volop spreekuur. Digitaal. Hij beantwoordt sinds kort vragen van zijn patiënten direct en bekijkt ook foto's die zij opsturen van bijvoorbeeld verontrustende plekjes of huiduitslag. Voor de patiënt zie ik al sinds als voordelen dat ze het thuis kunnen voorbereiden, dat ze het in alle rust kunnen voorbereiden. Nu zie je dat mensen op het spreekuur komen met dan een lijstje en dit mag ik zeker niet vergeten te zeggen. Dan hebben ze gewoon alle tijd om dat thuis rustig te doen. Krijgen ze een antwoord van ons, kunnen ze dat nadien nog altijd nalezen. Het bespaart tijd, zegt Umans. Hij is niet de eerste huisarts die dit doet, want zo liep er eerder al een proef in Axel. Maar daar zat de doktersassistente nog tussen. Hier beantwoordt Umans direct zijn patiënten en dat is vrij uniek voor Zeeland. Als we ze het beste digitaal kunnen helpen, dan moeten we dat digitaal doen. Als het telefonisch is of eventueel via een beeldbelconsult, dan moeten we het op die manier doen. En als het nodig is om patiënten live te zien, dan moet dat natuurlijk ook nog altijd kunnen. Uiteindelijk is het ook voor patiënten gedoe om naar hier te komen. Eerst moeten ze lang in de wacht staan bij de assistenten. Die hebben het ook heel druk. Komen ze uiteindelijk in de wachtkamer terecht. Moeten ze daar nog even wachten. Komen ze bij ons binnen en pas dan kunnen ze hun verhaal doen. Terwijl nu kunnen ze het gewoon rechtstreeks. Omdat digitaal contact leggen nog niet voor iedereen even eenvoudig is, stond er deze week een bus van de ZB om te helpen. De bus staat er dinsdag nog 1 keer. Een rondje meevaren op een boot van de KNRM. Voor je lol en niet omdat je in nood bent. Dat kon vandaag tijdens de Reddingbootdag. Hiermee wil de KNRM haar donateurs bedanken en laten zien wat ze allemaal doen. Ook in samenwerking met andere hulpdiensten, zoals de douane. Maar vooral die boten vielen in de smaak bij de bezoekers. Hij is nogal fan van de KNRM en dat was ons eigenlijk het eerste dat we daarvoor gaan kijken. Ja, de rest dat komt er allemaal bij hè? En dat is toch leuk. Wat vind jij zo leuk aan de KNRM? Ja, gewoon de boten en gewoon lekker op zee varen met hoge golven en lekker hard. En ja, het is heel leuk. Mijn zoontje die is 6 jaar, Jaro, die is helemaal gek van de KNRM. Maar hij heeft zelfs een KNRM slaapkamer. Wat is er mooier dan met dit weer op een reddingboot te zitten vandaag? Ik wist het wel. Maar het is nu al heel gezellig druk en de boot is eigenlijk al bezet, dus die vaart al af en aan. Dus, Met deze dag wil de KNRM ook geld inzamelen, want donaties zijn de enige bron van inkomsten. In de hele provincie waren er activiteiten, maar bij reddingsstation Neeltje Jans was er een loterij met een wel heel bijzondere prijs. De hoofdprijs van de loterij is een overnachting in het boothuis. Een plekje waar je normaal al niet zo gauw komt, maar helemaal niet overnacht. Hij is donateur en dat je loodjes kon kopen, dus dat hebben we zeker aan meegedaan. Ja. Dan kan je zomaar een overnachting winnen in het boothuis. Ja, dat lijkt me wel heel leuk een keer te doen. 31 mei is de trekking van de loterij. Het was een lange winter voor de koeien in de stal bij kaasboerderij Schellach in Middelburg. Vandaag mochten ze eindelijk weer naar buiten. Vanwege het natte voorjaar ongeveer 2 weken later dan vorig jaar. Maar anders waren de koeien tot hun knieën weggezakt en dat was gevaarlijk. En nu werd het ook echt wel tijd om ze naar buiten te laten gaan in verband met het verplichte aantal dagen dat koeien buiten moeten zijn. Toch had een enkeling nog haar bedenkingen. Over ongeveer 5 weken zien we het resultaat van het weer de wei ingaan. Dan is er weer verse graskaas. Kunnen mensen met een beperking in een rolstoel bijvoorbeeld spelen in een speeltuin? Dat onderzoekt de speeltuinbende. Op alle plaatsen op Tolen kijken zij hoe het staat met toegankelijkheid voor mensen met een beperking. Vandaag is het de beurt aan Scherpenisse, speeltuin De Speelkraal. Kom op, sterke kerel. Een speeltuin en kinderen in een rolstoel. Gaat dat samen? Dat gaat inderdaad niet altijd samen. En daarom is ook de speeltuinbende die ervoor wil zorgen dat dat wel samen gaat. Want kinderen met een beperking moeten ook mee kunnen doen. Wat zijn alternatieven? Want ja, een kind in een rolstoel kan natuurlijk niet overal in. Een hoge klimrek, een hoge glijbaan. Wat zijn alternatieven? Belangrijk is dat de kinderen door de speeltuin heen kunnen komen. Dat er een pad is wat toegankelijk is, waar ze met hun wielen kunnen komen. En dan hebben we het ook eigenlijk niet eens over alleen de kinderen in de rolstoel, maar ook een ouder in een rolstoel die zijn kind wil begeleiden. Is natuurlijk ook prettig als hij mee kan. Ondanks de obstakels onderweg was de 5-jarige Luc tevreden. Niet rood,
Niet rood, dus groen en voor Luc alles in orde. Kloetingen op eigen veld in de mogelijke kampioenswedstrijd tegen Portugal. Dit is de eerste helft met Jeffrey Dijkstra aan de zijkant. Zoekt Ruben de Jager, vindt hem ook, maar de bal gaat naast het goal van Portugal. Als Kloetingen wint en naast de achtervolger Capelle verliest punten vandaag, dan is Kloetingen kampioen van de 4e divisie. Maar Portugal geeft zich niet zomaar gewonnen. Dit is een inzet van Gerwin Lake. Gaat maar net naast de goal van Kloetingen. Kloetingen heeft het lastig met Portugal op het eigen Westerlo-park. 0-0 is dan ook de ruststand. Dit is een lange bal van Klaas van Hekken. En die valt daar zomaar voor de voeten van Kyle Doesburg. Kyle Doesburg en dan is het 1-0. Een prachtige goal, een lange bal van Klaas van Hekken. En goed ingeschat door Kyle Doesburg. En hij zet Kloetingen op een 1-0 voorsprong. Kloetingen weet dan dat Capelle gewonnen heeft. Dus het heeft gewoon 3 punten nodig. Dit is blessuretijd. Nog een kopbal van Amezian. Maar die belandt op de paal. Kloetingen wint. En bij een overwinning volgende week is het kampioen van de 4e divisie. Het was vandaag een mooie dag met flinke zonnige perioden. Maar er stond ook een matige tot krachtige wind uit noordwest tot noordoost. En daarmee werd vanaf zee soms wat lage bewolking aangevoerd, die dan landinwaarts tot stapelwolken werd omgevormd. Het was een droge dag en de temperatuur bleef ook door die wind van zee een beetje achter op de plekken vlak aan zee. Zoals Schouwen-Duiveland en de Kop van Walcheren werd het maar 16 à 17 graden, terwijl het in het uiterste oosten en zuidoosten van de provincie in Oost-Zeeuws-Vlaanderen 20 graden kon worden. Vanavond en vannacht hebben we opklaringen en de wind is nog altijd noordelijk en matig. De minimumtemperaturen komen te liggen tussen 10 en 12 graden. En ook morgen hebben we een dag met zonnige perioden en enkele stapelwolken en het blijft droog. De temperatuur komt te liggen tussen 16 en 20 graden. Gemiddeld komen we dus uit op ongeveer 18 graden. Volgende week wordt het snel kouder. We krijgen te maken met regenachtig weer op maandag. En op dinsdag wordt het gevolgd door neerslag in de vorm van buien. De temperaturen zakken daarbij snel onderuit. Maandag wordt het nog maar 15 graden. En dinsdag en woensdag schommelt de maximumtemperatuur rond 11 à 12 graden. Zometeen ben ik bij u terug met Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Vlissingen blijkt het hoogste aantal jeugdcriminelen te hebben van heel Nederland. En Interpol zoekt de oplossingen voor oude moord in retranchement. Graag tot zo.